als ik had moeten kiezen, dan liever vandaag verliezen en zondag in Utrecht bijvoorbeeld winnen. Die Zepert, waarvan iedereen al zei, die gaat Feyenoord ook wel een keertje krijgen. Feyenoord zal een keer een mindere dag hebben en een minder resultaat. Nou, dat gebeurt dan hier in Zweden. Vergeleken met vorige week, toen Feyenoord met 5-0 won van Elfsborg, was het contrast groot op het kunstgras van de Boras Arena in Zweden, waar Feyenoord uiteindelijk met 3-1 verliest. Dat kan Feyenoord dus leiden. Feyenoord heeft het resultaat mee terug naar Rotterdam genomen, waar iedereen al op rekende. En ook Feyenoord zelf het behalen van de groepsfase van de Conference League. Maar ja, Feyenoord was gewoon niet scherp genoeg, oogde ook niet hongerig genoeg om ook hier opnieuw een overwinning te behalen. Dat is zonde. Feyenoord zelfs nog eventjes in de problemen toen het met 2-0 achterkwam. Toen zag je die Zweden die erin gingen geloven. Juist op dat moment scoorde Feyenoord dan wel een van de kansen. Daarvoor had het ook al wat kansen gecreëerd. Maar Til maakte een hele belangrijke 2-1. Toen was dat vlammetje dat net een beetje was aangestoken door de Zweden, was eigenlijk meteen weer gedoofd. Later nog wel een 3-1. Maar Feyenoord kwam niet meer in de problemen verder. En dat kon ook eigenlijk niet na die 5-0 overwinning. Gek genoeg, als ik had moeten kiezen, dan liever vandaag verliezen en zondag in Utrecht bijvoorbeeld winnen. Die Zepert, waarvan iedereen al zei, die gaat Feyenoord ook wel een keertje krijgen. Feyenoord zal een keer een mindere dag hebben en een minder resultaat. Nou, dat gebeurt dan hier in Zweden. Laat het maar een incident zijn. En Feyenoord zondag met revanchegevoelens dan weer veel beter voor de dag komen in Utrecht. Want dat is wel nodig. Dat is weer een serieuze graadmeter en test voor het team van Arne Slot om te kijken waar ze staan. En dan, het is een open deur, moet Feyenoord veel beter zijn en een veel hoger niveau halen dan vandaag in Boras het geval was om ook in Utrecht te winnen en koploper van Nederland te blijven.